Vorige keer stonden we bij het lichtpunt, maar nu staan we bij de loods. En we gaan eens kijken of we hier wat mensen kunnen treffen, vrijwilliger, wat klanten, om te zien wat hier gebeurt. En daarna hebben we ook nog een gesprekje over een mevrouw die betrokken was. Pieter van der Zwaag was natuurlijk de wortel van het geheel, maar er was ook een vrouw. Hinke Visser. Ze was betrokken bij zowel het lichtpunt, de opvang, de loods en het Pinksterfeest. Maar daarover later. Eerst gaan we kijken wie hier allemaal binnen aan het verkopen en het kopen zijn. En welke afdeling staan we nu? Op gereedschap en witgoed en ja, kastjes. Kastjes. Ja, lidspul. En Jo, ben vrijwilliger. Ja, ik ben vrijwilliger. Al lang? Sinds 2000. Al wil ik zeggen. Nou, dat is een hele schoft. Ja. En sinds- wat is nou het leuke om hier te werken? Ja, je moet een tik hebben om hier te werken. Een tik. Ja, want dan kun je in het werken. Een goede tik. Een goede tik, maar je gaat hier te werken. Hoe kun je in het werken? En wat is die tik dan? Ja, ik weet niet, dit is gewoon een sfeer. Plezier in? Ja, De ja. mensen die hier komen? Ja, dat net alleen, maar ik het de mensen onder me. Ja. Ja, Dus het team van de medewerkers, dat is echt heel belangrijk. dat is heel belangrijk. Ja. Dat is het allerbelangrijkste. Die hebben het echt maaien waard. Ja. Nou sta ik hier tussen twee dappere trouwe klanten in. U bent klant van het lichtpunt? Ja, en wij zijn tweeling en we zijn 82 jaar. En hebt u al wat gekocht vandaag? Jongen, Ja. we hebben van alles. Oh, ik Ja. jongen. Nou, dominees zijn ook jongens hoor. En natuurlijk. Ja. Ah, nee, maar dat is... Maar wat hebt u gekocht? Wat heb... Ja, vreselijk. Nee, Nou, een lange broek. Oh, heel Een lange broek. Wij niet zo'n brede beurs, dus dan hou je daar ook rekening mee. En dan kun je je leuk terecht. Dan zeggen ze win-win, zeggen ze dan. Ja, win-win. dat is win-win. Ja. Nou, zo ziet u het maar. Lichtpunt, win-win. Nou zit ik hier bij Gerrit en Carolien Visser. Vanwege hun moeder, Hinke. Want Hinke, jullie moeder, die was helemaal vol van alle drie. Pinksterfeest, van het lichtpunt en van de loods. Dat voelt ze prachtig. Ze joegen mijn hart en ziel invulling man. En vooral het Pinksterfeest. Ja, feest van de geest. Dat vond ze mooi. Ja. En dat is in de catering. En dat is in de programmacommissie. En dat voelt ze geweldig. In de catering joegen ze echt leiding van net Caroline. Ja. Ja. Je moest, je vond het geweldig om je allen erbij te hebben. Hoe meer de familie erbij was, hoe prachtig je het vond. Ja. Maar helemaal vanuit haar geloof. Ja, ook. Ja. Dat dreef haar. Ja, ze heeft een levende relatie met God. En dat natuurlijk, daar voelen ze eigenlijk invulling aan. Ja. En dat is het natuurlijk voor het feest van de geest. Pinksterfeest, dat voelen ze geweldig. Begin van het jaar is zij overleden. We zullen haar missen. Maar in gedachten, als je op Pinksterfeest bent, dan is ze er vast bij. Ja, dat is zo, want 14 januari is ze overleden hè, en dat weer vrij plotseling. Ja, en een Pinksterfeest zonder hun mem, dat mag even wennen. We zullen haar missen. Ja. Ja. Overal bij betrokken. Maar op een gegeven moment reed ze in een golfkarretje rond. Wat was dat nou? Ja, ze zijn betrokken en bij de keuken en daar voelen ze eigenlijk net bij. En het idee wie, ze moest een keer mij in de chest mee. Ja. Dus een golfkarren regelen, de hindering, varen in de chest en het weer geweldig. Ze heeft het chest van haar leven. We hadden een hele tour gewoon om haar in die golfkarren te krijgen. Dus ja. Ze wilde overal bij betrokken zijn. Ja. En hoeveel jaren heeft ze dat wel niet gedaan? Ja, ik denk wel een jaar of 30, 24. Vanaf het begin. Eigenlijk vanaf het begin. Samen met Pieter van der Zwaag was zij de tweede man, maar zij was dus de tweede vrouw. Ja, ze had mij maar vorm in haar jongen aan het Pinksterfeest en eigenlijk vanaf het begin. Ja, ze werd er voor bij betrokken. Muisheid en dan weer een omke en dan ben je die hoofden op en dan mogen we iets stuk jongen nemen, dus ze bij het weer Ja, prachtig. Prachtig. Ja. Dit was alweer het 7e journaal. Ik vond het heel mooi dat ik even mocht invallen. Dank u wel voor het kijken. En let op de volgende, want in het 8e journaal gaan we kijken naar de inhoud van het Pinksterfeest.